Oké, wat jullie nu gaan zien is de allereerste DLC map. Die speelt namelijk Rift. We gaan kijken of ik er een chill potje op kan neerzetten. Dus vergeet natuurlijk niet je blauw duimpje omhoog achter te laten. En de andere 3 video's die vandaag nog online komen natuurlijk ook te checken. En laten we gaan kijken wat ik deze map kan gaan doen. Beneden, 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 omhoog, beneden, omhoog, beneden, klik. Oké, welkom bij de allereerste map hier op mijn kanaal. Dit is de map Rift. En we gaan dus kijken of dit nou echt een heel chill mapje is. Bij de Domination, dus zijn wat langere video's die vandaag online komen op mijn kanaal. Oké, je kan niet wallbangen, dat is weer te zien. En deze map doet me een beetje denken aan Behemoth. En Behemoth zat ook in... Oh shit. En let's go. Behemoth zit ook in Ghost. Let's go. Daar doet deze map me een beetje aan denken. Dat het ook zo'n eilandje was. Oh, dit is echt zo'n OP stukje hier zo. Let's go. Nice teammate, nice iedereen daar. Ik heb een UAV. Ik speel zelf even met Ghost. Dat eventueel als de enemies een UAV hebben. Dat ik gewoon nog door de map kan lopen. Oh kut, zonder gezien te worden in ieder geval. Oh, de voeder is van lava. Tering, dat is ziek. Maar ik speel met UV, counter UV en een hater. Gewoon om de enemies dan op een gegeven moment te kunnen zien natuurlijk. Wat logisch is, ja, je kan die wallbangen daar, jongen. Dat dacht ik ook al. Ik dacht ook dat je daar kon wallbangen, maar dat was niet zo. Jammer genoeg. Ja, anders was het weer te OP. Dus daar hebben ze wel goed over nagedacht in ieder geval. Laat in ieder geval je blauw duimpje omhoog achter. Helpt me natuurlijk enorm. Ik ga gelijk alle maps voor jullie spelen. Dus dat komt goed. Vergeet natuurlijk niet om de 2 uur mijn kanaal te checken. Om 12 uur. 2 uur, 4 uur en om 6 uur, want daar komen alle maps online. Binnenkort ga ik ook Shichu no Shima of Setsubu no Shima, ik heb geen idee hoe die map noemt, opnemen met Tim, ben ik van plan. Dus blijf up to date door te abonneren op mijn kanaal. Oh, de map lekt af en toe daar zo'n beetje. Dat is hetzelfde als op Skyjacked, dat je weer zo'n lekstukje hebt. Maar de map is wel heel erg leuk om te spelen, vind ik. Makkelijk uit het hoofd te kennen. Oeh, ik had daar niet moeten jumpen. Shit. We gaan redelijk lekker. 13 om 3 dus. Ik had wel verwacht dat het slechter ging. Toen ik voor de eerste keer Awakening speelde, ging het in ieder geval een stuk slechter. Dat kan ik je wel vertellen. Let's go. Laten we hier. Het is ook een heel klein compact mapje. Dus voor de VNP is dat heel erg chill. En de VNP is gewoon op dit moment mijn favoriete wapen. Oh, dat is teammate. GG. Nice wallrun hier. Laat ze maar komen, kom maar. Nice. Oh, cheeky headglitch daar, jongen. Kun je UAV erin? Doei. Ik roep mijn site even in. Let's go. Waarom moet... Oh. Eerste turn op de nieuwe map. Holy shit. Ik heb bijna mijn hater. Ah, nevermind. Kak. Ik had even wat beter op mijn dinges moeten letten. Op mijn sidekogels. Want die gingen op. En daarna moest ik nou switchen, ja. Dan moet je opeens van mijn side overswitchen naar een VMP. Dat is wel even een verschil. Holy shit. We gaan echt doodlekker voor de eerste... game op deze map. Ik vraag me af, hè. Als jij... Even mee aan hem staan of je er dan doorheen kan schieten. Ik denk het niet. Je kunt het ooit uittesten eventjes. Oh, als ik hem ook had geturnd, dan had het de tweede turn geweest hier zo. Ik vind dat dit, denk ik... Oh shit, ik kan hier natuurlijk niet naar binnen. Dit is tot nu toe... Ja, ik heb er nog maar één gespeeld, want het is het eerste potje op de nieuwe map. Oh, weer zo'n lag ding. Dat moet ze echt even fixen houden. Dat is wel irritant. Maar ik denk dat dit een van de makkelijkste maps gaat worden. Oh, kut, spant achter me. Om een 100 plus op te droppen. Waarom? Kijk even hoe klein die is. Kijk hoe klein die is. En je weet de map, ja, vrijwel na één keer al uit je hoofd. Omdat die zo klein is. Ah, kut. Ik ga nu alleen nog maar dood. Dus dat is wel natuurlijk een voordeel hieraan. Eerste ronde zit erop. Dus dat is nice, dat is nice. Nu de tweede ronde daar nog even goed proberen neer te zetten.
Verder rest, ja. Ik weet niet wat ik hier van deze map moet zeggen. Hij is echt heel erg compact als je ziet. Het is een IJsland, dus een IJsland. De map heet Rift, gewoon een goede naam. We gaan straks zien wat andere maps gaan brengen voor ons jongens. Want die komen natuurlijk ook om de 2 uur online, zoals ik al zei. 12 uur, 2 uur, 4 uur en 6 uur. Dus vergeet natuurlijk niet even om mijn kanaal te abonneren als je het nog niet hebt gedaan. En eventueel de notificaties aan te zetten. En in mijn rug, shit. Ik zat in mijn 1-2-B, ik denk ik ga het gewoon proberen, maar ja. Dat is niet te doen dus op deze open plek. Want B zit echt heel erg om een open gebied zoals je ziet. Dat is wel een klein nadeel. MX Grand, shit. Waarom spelen we een MX Grand op een nieuwe map houden? What the fuck. Kom op. Woe. Ah, oh, kut, hij had een M8. Kom op teammates, pak ze, nice. Nice teammates, GG. Count UV erin. Team op de wall in. Oh, nice. Ze hebben wel echt goed over de movement nagedacht in deze map. Wat moet ik wel even vertellen? Damn, son! Had iets meer hits op mij. Maakt niet uit dat ik niet heel erg goed ga. Ik weet tenminste hoe de map op dit moment uitziet. Daar gaat het om. Nice, thanks awareness. Was die flikker weer met die MS Grant? Kom maar. Hij loopt door. Kom achter je aan. Kiekoek. Koekoek. Ik vind het echt leuk, jongen. Deze maps zijn echt awesome, serieus. Tot nu toe, hè. Tot nu toe. Dus heb ik dadelijk alweer een mening die te vroeg gaat. Chemistry, nice. Ik heb bijna hem heten. Nice. Teammates gaan maar op C. Ik ga even proberen de enemies. Oeh, ze hebben ons gecounterd. Oké, de enemies hebben. Hij pleurt aan de map af! Holy shit. Nice, ik heb mijn heter. Maar we zijn nog gecounterd, kut. Ik heb mijn heter gehad, maar we zijn nog gecounterd, jongens. Kom op. Kom op, jongens. Die MX Grand zit daar. Ik heb mijn heter, let's go, kom op. Hier, alsjeblieft, teammates. Ik heb het jullie gegund, jongens. Ik heb jullie de almighty heter gegund. Hij loopt via dat ding. Er is wel doorheen te knallen. Er is wel doorheen te knallen. Waar is die MX Grand? Holy shit. Er is dus doorheen te knallen met de site. Maar niet heel makkelijk. Oh, ze is destroying me hater. You're kidding me, jongens. Ah, shit, man. Dat is nou even jammer. Dat bederft de pret nou eventjes. Maar ja, we gaan dit sowieso wel winnen, denk ik. Als je kijkt naar de scores. Dat is wel mooi, hè? Ik vind deze maps... Toen Awakening net uit was... Toen vond ik de map niet eens zo leuk. Hij pleurt van de map af. Let's go. En deze maps... Vind ik serieus. Althans, ik heb er nu nog maar één gespeeld. Dit is Rift. Dan heb ik het alleen specifiek nu over Rift. Rift vind ik echt een hele leuke map. Punt 1, hij is niet heel klein. Dus je rent je niet heel erg kapot als je een kill wilt maken. Je moet gewoon... Ja, je moet wel eventjes rennen. Maar dat is niet heel ver of zo. Dus je ziet, we hebben nu al 49 kills in een Dominese potje voor een nieuwe map. We zijn weer gecounterd, jammer genoeg. Dus ik vind het gewoon best wel pittig goed. We zijn wel 15-30, maar ja, 15-30 loopt natuurlijk nu nog door met een kips om de kop. Door de map heen, zoals bijvoorbeeld als je kijkt naar Maxime of zo. En Jan, die hebben deze map al heel erg, althans heel erg vaak. Waarschijnlijk al één keer gespeeld, dus weten wat. Iets meer van de map dan dat wij nu weten. Ik weet nu ook al redelijk hoe de map in elkaar steekt. Je hebt aan allebei de kanten een gang. In de midden heb je een paar gangetjes. Dus het komt wel goed in ieder geval. Maar het is natuurlijk zoals elke map die uitkomt. Ook in het begin van Call of Duty.
Je moet de maps uit je hoofd leren. Dat kan je alleen maar doen door veel te spelen. Zo, veel te spelen. Ik ben gelukkig deze dagen vrij. Dus thanks. Ik kan opnemen en de maps aan mijn kop leren. Maar ja, dit potje zit er alweer op. In 3 seconden of zo. Ze hebben een double cap. Zo, ik wil jou nog eventjes. Let's go. We hebben net niet de final kill, maar 51-20 is mijn eindscore op dit moment niet al te goed. Maar we gaan sowieso beter in Cape Blast op deze map aankomen. Ik denk, als je met een party speelt en de party haalt haters, etc. kan je heel makkelijk op deze map een nuke halen. Dus, bedankt voor de allereerste video van vandaag. Vergeet natuurlijk niet de video om 2, 4 en 6 uur nog te checken. Vergeet natuurlijk ook dan niet gelijk je blauwe duimpje omhoog achter te laten. En morgen om 3 uur precies, jongens. Doei. En ja, tot de volgende dag. Doei, doei.